Een heel goede zondagavond. Dit is Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een aanrijding tussen twee auto's gisteravond rond 10:30 bij Waarden heeft 3 aanhoudingen opgeleverd. Een van de betrokken auto's bleek eerder op de dag te zijn gestolen in Vlissingen. De bestuurder daarvan had geen geldig rijbewijs. Ook een passagier is aangehouden. De bestuurder van de andere auto was vermoedelijk onder invloed van drugs. Dat bleek na testen van de politie. Zwart geblakerde bomen en verschroeid gras. De schade is 2 weken na de bosbrand in Klingen nog altijd goed zichtbaar. Waterbedrijf Evides hield de ontwikkeling van de brand nauwlettend in de gaten. Het bos is namelijk onderdeel van een waterwingebied in Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Dat was wel spannend, want we hebben hier zo natuurlijk onze productiemiddelen. Dus dan is het eerste natuurlijk dat je wil weten dat die veilig zijn. Die middelen zijn ongedeerd gebleven, dus kan de waterwinning in het gebied gewoon doorgaan. Dat water wordt gebruikt om drinkwater van te maken. En op het ogenblik ook leveren het als industriewater in de kanaalzone. Vanwege de status van het gebied moest de brandweer wel op een bepaalde manier blussen. Er mogen dus geen chemische verontreinigingen aanwezig zijn in het bluswater. Want anders dan zou dat het grondwater kunnen verontreinigen. Dus het liefst gewoon water. Dat hebben ze ook gedaan. Ze hebben hier zo het water uit het infiltratiekanaal gebruikt. En ja goed, wij zijn de brandweer ook heel dankbaar voor dat ze dit hebben gedaan en geen andere middelen hebben ingezet. Daardoor is het grondwater ook niet vervuild geraakt. Volgens Evides is het daarom ook niet nodig om extra controles uit te voeren. Het Zeeuwse basketbal blijft behoorlijk achter op het landelijke niveau, volgens oud-prof Quintana Patinama. Daarom werd er vandaag een speciale skills-sessie gehouden in Soeburg met als doel Zeeuwse talenten te ontwikkelen. Wat vind je van Zeeland? Is het niveau een beetje goed hier? Ik vind op zich van wel, maar ik denk dat er toch nog wel iets bij kan. Wat kan er nog bij? Ja, misschien skills of fysiek nog beter. Ietsje. De staat is dat we wel een beetje opkomend zijn. We hebben heel veel jongeren die nu ook willen basketballen. Alleen we merken wel dat we landelijk nog iets achterlopen. Om Zeeland echt op de kaart te zetten besteedt Patinama extra aandacht aan de meiden met een girls-only training. We zien dat in Zeeland ook heel veel meiden basketballen. En daar wordt altijd wat minder voor gedaan. Dus wij dachten van, nou ja, waarom ook niet een girls only? Zodat hun toch samen met alleen maar meiden kunnen trainen. Merk je bij vriendinnen in de klas of op school dat basketbal wel populair is of valt het nog een beetje tegen? Nou, dat valt wel mee. Er zitten niet per se veel mensen op basketbal die ik ken bijvoorbeeld. Bij een paar zitten er wel goede basketballers, maar niet bij mij op school. Wanneer verwacht u dat de nieuwe Quintana Patinama opstaat hier? Nou, dat zou ik zo goed niet weten, maar die kans is er altijd. Hebben jullie ooit de droom om echt in grote competitie te spelen? Nee, eigenlijk niet. Ik doe het gewoon voor de sport. Maar ook dan is het leuk om nieuwe basketbaltrucjes te leren. Zie je die klas daar? Een doodnormale klas. Zoals je er zoveel ziet. Met verlegen muurbloempjes. Of schreeuwlelijkers. Scholieren speelden vandaag hun zelfgemaakte theatervoorstellingen tijdens de 2e editie van het Zeeuws Middelbare Scholen Theaterfestival in Goes. 1000 gevoelens, ontelbare geheimen. Alle voorstellingen draaiden om het thema uitsluiting. Ik vind het wel een belangrijk thema, omdat er niet heel veel naar wordt gekeken. Het gebeurt natuurlijk veel en het heeft grote gevolgen. Ja, ik ben in de laatste 2 klassen van de basisschool flink gepest, dus dat spreekt mij inderdaad wel aan, ja. En ik denk dat ze er veel meer aandacht aan moeten besteden dan dat ze eigenlijk nu doen. Hoe is dat dan voor jou om dit zo te zien? Ja, toch een beetje herkenning, zou ik maar zeggen. Omdat het toch is, je hoort je verhaal zelf wat je mee hebt gemaakt. En dat is heel bijzonder om te horen. Ik heb geen foto verstuurd. Jeugdtheaterschool Zeeland organiseerde de middag. Het doel voor mij is dat het heel verbindend is. Dus dat de scholen met elkaar in contact komen en dat er onderwerpen besproken worden die normaal niet zo snel besproken worden. Dus het gaat echt over de leerlingen die zich buitengesloten voelen en dat die verhalen gehoord en gezien worden. En dat de leerlingen een heel erg mooi podiumervaring krijgen. Ik zie jullie wel met jullie geheimen. Aan het festival deden zo'n 80 scholieren van 6 scholen mee. Ja, wat was het vandaag weer een heerlijke zonnige dag.
Uit de wind en in de zon was het genieten. Vanavond blijft het ook helder, waardoor het goed kan afkoelen. Langs de kust blijft het kwik steken op 5 graden en landinwaarts gaan we bijna richting het vriespunt met een graad of 2. En ja, het wordt bijna saai, maar ook morgen wordt het een zonnige dag met zo'n 11 tot 13 graden en nog steeds die matige noordoostenwind. Dan de vooruitzichten. Dinsdag zonnig en 15 graden met af en toe wat plukken sluierbewolking. En op woensdag en donderdag zit er echt beduidend meer bewolking. De temperatuur die blijft steken op een graad of 13 à 14 en de wind die gaat langzaam naar het noorden draaien. En dan richting het weekend stijgen de temperaturen langzaam en blijft het wisselend bewolkt. En voorlopig ook nog droog. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk ook altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een heel mooie avond en heel graag tot morgen.